Je bent het geworden, de beste zanger van Nederland. Ja, ik heb er echt geen woorden voor. Ik vind het geweldig. En uiteindelijk uit de handen van mijn vader. Dat is heel emotioneel, kan ik je beloven. En ik ben zo trots als een hond met, je weet wel, het is wauw. Echt te gek. Geen woorden voor, echt geen woorden. Dat is een gevoel van ongeloof. En ik denk dat mijn vrouw morgen naar de masseuse moet. Want ik had de hand volgens mij aardig fijn geknepen van de spanningen. Ja, dit is een onbeschrijfelijk gevoel. Maar trots, met name trots. Heel erg trots. Het is een prijs die niet door het publiek bepaald wordt, maar door de vakindustrie. Door de vakindustrie. Dus het zijn de mensen wie verstand hebben van muziek. Dus dan is de eer alleen maar groter als je ermee naar huis mag. We zitten er meer aan te komen. We gaan over een paar maandjes gaan we natuurlijk met de voorronde of het voorprogramma van Jan Smit doen, moet ik zeggen. Dat is heel erg spannend. We zijn inmiddels al aan het kijken voor een eigen show volgend jaar. Waar en wanneer en hoe. Dus ja, er komt heel veel aan. Inmiddels zijn we ook alweer nummers aan het zoeken voor het nieuwe album. Dus we blijven lekker druk. We blijven lekker bezig. Ze komen alles te weten om er eigen in te schrijven op www.fransduits.nl. Er zit een nieuwsbrief bij en die gaat regelmatig met de nieuwtjes en dingetjes gaat hij eruit. Dus allemaal even naar www.fransduits.